Ja, ik kwam hier zondagmorgen en zie je het? Ik heb deze kleine deurtjes extra gemaakt, dat de duiven niet uit kunnen vliegen, omdat het vasthouders zijn. Dan had ik een duif die daar rechtsboven zat, altijd hier bij me kwam. Ja. En ik, ik ja, dan hangt hij zo achter me een beetje en ik kijk hem en alles was weg. En toen heb ik hierin gekeken, daar er zat een er koppel in, van een heel goede devin van Gerrit Koopman, het Emmerveen. Ja. En die was ook weg. En ik keek door zo'n door die gaas en die waren ook weg. De schrik van zijn leven kreeg duivenmelker Jan Bullens. Twintig duiven weg, schade 50.000 euro. Toen keek ik hier de deur aan, aan. Ja, waar zit er niks? Nee. En toen ben ik. Ja, gewoon naar binnen. En, nee. Dan sloot de vlam toe. Ja, uh, kom. 49 jaar lang is hij al duivenmelker. En al bijna 30 jaar kweekt hij afstammelingen van zijn trots. De Red Bullens. Er is geen ene donkere van, van een andere kleur als vaal en rood is er weg? Want ze wilden dus... vaal en rood? Ja. Ze hebben puur gewoon om de valen en, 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 en de hooien. En dat was jouw trots. Dat was onze trots. Want duiven uit die stam haalden de ene naar de andere prijs. De kooien hadden geen beveiliging. Bullens ziet daar ook niks in. En, en wat begin dan, ik heb er ook nooit bij stilgestaan. Als, als ik dat doe, dan wordt het vechten. Als ik ze heur of ik zie ze. Ja. En, nou, nou, want je hebt niks gehoord? Niks. niks, want de vroeg de ook. Ik zeg het dan, maar ze mee Een andere wogen moeten komen halen. Want zo is mijn karakter. Daar zweer ik op. Ja. Ja. Want ze moeten van jouw duiven afblijven? Ja, daar moeten ze blijven. Het is geen ja. reden om het beltje erbij neer te gooien. Nee, nee daarvoor, maar zijn de duiven, zou... daarvoor zijn duiven jou te lief. Ja, dat zou ik zondagmorgen wel gedaan hebben. Ik zeg ruim op, want ik wil er geen trambeland over hebben. Ik zie het gewoon als hobby. Ja, ja. het moet leuk blijven. En dat was het ja, even, dat moet blijven. En dat was het even niet. Nee, dat was, dat was zeker niet. Nee. Maar er zijn ook lichtpuntjes. Twee rode duiven ja, heeft hij nog. maar die jongens die lagen hier heel mooi achter, die hebben ze niet gezien, denk ik. Ja, ja dat geluk heb ik dan nog. En Jan heeft ook nog enkele eieren van de rode. Het verzacht de pijn een beetje. Maar de, ik was zondig ja, echt overzuurd. Ja. En ik heb ook gehuild ook. Ja, dat is eigenlijk rustig. Ja, en dan kunnen ze zo, zo'n zo, zo stoere zijn als je wilt, maar dat doe zeer. Ja, dat doe zeer.